Guten Tag, hola. Dit is de Spoesmeester. So, ich schau mal, en de wilden westliche tijd, wat we op Engels namen, de Western Time, als mensen piedrieden, deiden en ihre Pistolen so eine Sied hang, es in Oklahoma, eine Stadt. Dat stoffig, dat streeg, havelang nicht geregend. En dan kämpft ein Cowboy in de stad neergerittert, op zijn Piet, en hij rittert in den Kantina, den Saloon, en sticht van Piet drauf, bingt dat Piet de buiten aan post, en je hem Kantina en bestelt zich een drink. 20 minuten later heeft hij zijn drink vorig. Je ruit naar zijn Piet. Oh, Piet is weg. Hij grabbelt een beetje, winkt aan, je trekt hem Kantina in. Zegt de mensen, hoor maar her. Mijn Piet is weg. En wanneer dat in 20 minuten niet 3 de buiten voortgebogen is, ik wil je zijn, ik wil kracht dat doen, wat ik in Texas deed. En die ganze Kantina wordt stil. Wat wordt het nu geven? Wat heeft hij in Texas gedaan? 20 minuten gaan voorbij. Je hebt eruit, je weet het nog. Zijn Piet is de buiten fijn ooiebang. Jemand heeft het teruggebracht. Brug er niet dat doen, wat hij in Texas deed. Hij fängt an voet te ritteren. Komt einer in Kantina uitgerand. Sagt er, hey Omtje, hey Mister. Du hast uns alle Eier gegrillt. Wat wird dat, wat die in Texas deed? Wat die seht, wat die hier machen doen? Oh, kijkt der Ritter so schaftig. Sagt er, in Texas muss ich nach Hus gehen. Te fout. Guten Tag, I mean, ade, Ola. Ola Pasta.